Je weet hoe kwaad je op jezelf bent als je nu je kop niet bij hebt. Als je zo meteen onder dat ringetje doorgaat en je laat er een hangen, dat je jezelf de schuld kan geven, dat moet je zien te voorkomen. We gewoon zorgen dat je nu alles geeft. Hoi, ik ben Bram. Ik ben Rick. Hoppa! En ik ben Gijs. Wij zijn al meer dan 15 jaar vrienden. En er is één ding wat ons al jaren verbindt. Het ringcreëren. Volg ons op onze weg richting het Zeeuws kampioenschap ringrijden. Zeeuws kampioenschap ringrijden. Je moet in focus komen. Zeker als je op je paard gaat, dan moet je zorgen dat je in die focus komt. Even opletten hoor. Oh, let op. We gaan tweede. Boosje. Gewoon man, dit is toch de wedstrijd vandaag. En wat is nou het mooiste moment van zo'n dag? Ja, de kamp. Om te kijken is het al prachtig, maar als je er zelf mee mag doen is het helemaal het mooiste natuurlijk. En ga je hem halen, denk je? Ik weet het niet, ik ga er open in. En het bijgeloof maak ik wel altijd een paarse zakdoek mee. Zonder gaat het net zo goed hoor, maar je zit toch lekker als dat ding in je broekzak zit. Er zijn waarschijnlijk 100 mensen die een ander ritueeltje hebben. Sommige mensen eten cashewnoten. En hoe kom jij aan die paarse zakdoek dan? Ja, ik weet niet, dat ik in mijn zak en toen ging het lekker, dus toen heb ik dat er maar ingehouden. Ja, Oh, maar gewoon. gewoon juist. Er zit gat geen pit in, hè? Het is dat niet. Die spaarsnijden voor vanmiddag, Roy. Ja, maar... Is dat toch een knol, jongen, echt. Gewoon genot om naar te kijken, gewoon. Zo, nu brandt die zon joh. Gaan we een kommetje koffie halen? Ja? Heb je nog meer koffie? Heb je in de tent gehaald? Ik heb in de tent gehaald. Koffietijd, hè? Ja, dan kak je een beetje in, hè? Ah, dan moet je voorwezen, jongen. Als je nu je koppie er niet bij hebt. Zou het een mooi wezen voor Bram, hè? Ja, maar dat gaat hem lukken hoor. Ik hoop het ook. Het zou echt mooi wezen, ja. Auw! Jou, au. Oh, jongens toch. Nou, kunnen we inpakken naar huis, rijden. Nou, dan kan gelijk papa bellen en dan kan hij de trailer halen. Ik ben dag van jouw lul gereden. Hè? Ja, dit is heel zuur. Ik had nog hoop. Nou, ik had het al lang al door dat het niet zou lukken vandaag. En dan weer zo'n kutmisser. Echt iedere keer, jongen. Dan kan je door de grond zakken. Ja, dat snap ik. Het is echt zo zuur. Ja! Hoppa! Jouw heb ik. Lekker! Oh, mijn jongen. We hebben hem jongen, hoppakee! Lekker, jongen. Goed man. Serviet, jongen. Lekker. Het is gelukt. Had je dit gedacht? Nee, wel gehoopt. 20 jaar lang gedroomd. Buitengewoon. Even voor het eerst 30 op Sophie. Ja, lekker gevoel dat je straks in ieder geval naar die baan 1 mag. Dat is toch wel het mooiste wat er eigenlijk is. Ja, dat is als een geboorte van een kind, joh. Dat is ongekend. Toen ik kind was, dan liep ik iedere dag misschien een paar honderd beurten. Iedere seconde dat je dat aan het doen bent, denk je... Verdorie, wat zou het toch mooi zijn als dat je eigen paard lukt. En nu is het gelukt. Hier heb ik de afgelopen 20 jaar alleen maar aan gedacht. Dan weet je dat het kan gebeuren dat je dan moet presteren en dat je dan wat heel moois neer kan zetten. Ja. We weten nu wie alles gestoken heeft en wie er naar die eerste baan mag. Daar is het te doen. Nu is het spel aan, zeg maar. 2 dames, 8 heren gaan strijden op de Zeeuwse titel 2026. Ik moet even pissen. Scheisse. Eerst kampioen word je niet meer. Roy Pauwen, Gijs van der Hoek is nog mogelijk. Hè? Goed gedaan. Je bent toch maar mooi in die kambaan terechtgekomen. Winnaar van de vierde beker. 20 meter gesloten. Maar het is echt leuk met de video heen. Om de video te blijven. De camera vindt aan de andere kant. Van de haal aan de andere kant. De ring passen aan de andere kant. 10 millimeter voor Gijs van der Hoek. Zover hebben we het nog niet af. En wat is kampioenschap? Gadverdamme. Domme toch? Ja, nu is het gebeurd. Nu is het gebeurd. Je ziet hem donders goed van die kant. Paard in galop. Ja, dat vete goed hoor. Martijn Minderhout, hij heeft hem. Jawel. Fantastisch. Domme twikker de kans kreeg. Gijs van der Hoek.
Nou, dank je. Paard van je moeder? Ja. Leuk man. Gefeliciteerd. Ik ben zo trots op je. Zo goed gedaan. 100 jaar na deze in de gloria. Heel hoog. Eén, twee. Ja, goed. Lekker jongen. Ja, dit was het Zeeuws kampioenschap. Hoe kijken jullie erop terug? Jammer dat we Rick hebben gemist. Maar we hem hadden verwacht, denk ik wel. Ja, Gijs is natuurlijk steengoed. Geslaagde dag. Dat is wel de samenvatting, denk ik, ja. Ja, en Gijs, hoe voelt het dan om tweede te worden? Mooi, maar aan de andere kant baal je enorm natuurlijk. En op het moment denk je van, ja, ze zitten weer zo dichtbij. Ik denk dat het ook de charme van het ringrijden is. Weet je, doordat je dit hebt, het is nooit genoeg. Zeg maar, dit volgend jaar ga je weer en het jaar erop weer. En zo blijft dat doorgaan, dat blijft triggeren. Dat gaat net zo lang door dat je niet meer kan, denk ik. Kunnen we weer een winter opteren en dan gaan we het volgend jaar weer tegenaan. Hè? Het is nog 365 nachtjes slapen. Dan gaan we weer. En nu, wat gaan jullie doen vanavond? Ja. Wat denk je? We moeten even de prijzen bij Sjouw laten zien, hè? Chinees op zijn kop zetten. Even wat eten, met de beentjes omhoog. En niet te laat naar bed. Hallo. Nou, we worden alweer afgeleid, zie ik. Nee, ik ben je hier ook nog dan. Dit was In de Ban van de Ring. Met heel veel dank aan Bram van Boeksel, Ik heb toch geen tandpasta op mijn mond of wel? Gijs van der Broeke Geertje, luister eens. en Rick Eckhart. Hey, hapsnurker. We zien je weer over 365 dagen.